April is dé maand dat het weer echt begint te kriebelen in de moestuin. De natuur komt weer helemaal op gang, alles komt weer tot leven. Dus dit is ook het ideale moment om allerlei planten te gaan zaaien. Maar wat zijn nou de beste planten om op dit moment te zaaien? Nou, in deze video ga ik jullie mijn top 5 laten zien. Goeiedag lieve mensen en welkom bij Jaspers Moestuinmagie. Laten we beginnen. Nou, om te beginnen trappen we af met bloemkool of broccoli. In principe kunnen die heel goed tegen de kou. En dat betekent dus ook dat we die vanaf begin april al kunnen gaan zaaien. Zelf doe ik dat het liefst zo binnenshuis op bijvoorbeeld een warme zonnige vensterbank. Zodat ze een goede start krijgen en ook niet zo snel opgevreten worden door slakken. Maar als jij geen last hebt van slakken, dan kan het gewoon buiten in de volle grond. Zorg er wel voor dat je eerst een klein zijbedje maakt. Dat je alles leegmaakt van onkruid. Dat het gewoon een mooie kale grond is. Ik ben zelf niet zo'n voorstander van kale grond. Dus je zou er alsnog mulch op kunnen gooien na het zaaien. Maar op die manier kan je ervoor zorgen dat je ze gewoon ter plekke kan zaaien. Of zoals ik het zelf doe, in een potje met een beetje aarde, zaadjes erin. En dan heb je gewoon zo een paar plantjes die je later weer kan verspenen. Als ze eenmaal wat groter zijn, zoals dit. Dan heb je gewoon minder kans dat ze door slakken worden opgevreten. Als alternatief kan je er natuurlijk ook nog slakkenkorrels bij gooien. Zelf gebruik ik dan wel van die, waar staat het nou precies, biologische slakkenkorrels. Want ik wil er wel zeker van zijn dat het ook veilig is, bijvoorbeeld mijn kippen of vogels of ja, elk andere dieren dan ook. Op die manier kunnen we dus vanaf begin april al beginnen met broccoli en bloemkool. Als tweede hebben we de zonnebloem. Er is natuurlijk een prachtige toevoeging aan de moestuin, omdat er niet alleen mooie bloemen in komen, maar je kan ook nog eens de zaadjes eten. En als je bijvoorbeeld kippen hebt, nou die zijn er ook dol op. Dus ja, het heeft gewoon heel veel toegevoegde functies voor mij. Je kan ervoor kiezen om ze in een potje voor te kweken. Dit doe ik zelf vanaf begin april, half april. Je kan er ook voor kiezen om gewoon de zaadjes allemaal direct in de volle grond te stoppen. Als je bijvoorbeeld je eigen zaadjes hebt van je eigen soort, of gekochte zaadjes, dat maakt allemaal niet uit. Kan gewoon in de grond. Maar hou er rekening mee dat bijvoorbeeld muizen of vogels zoals duiven er ook dol op kunnen zijn. Dus dat er kans is dat ze niet allemaal opkomen. Dus met voorkweken in een potje zorg je ervoor dat de kans van slagen hoger is. Maar de zonnebloem doet het beter als je hem niet hebt overgepot en gewoon direct zaait. Dus het is beter om direct te zaaien. Maar gaat niet altijd even goed. Dus het kan beter zijn om voor te zaaien om toch wel succes te behalen. Ik ga nu even laten zien hoe ik dat allemaal precies doe. In principe hou je voor zonnebloemen ongeveer een afstand van 30 centimeter aan. Dat is zowel tussen de rijen als tussen de planten zelf. Dus dat is heel makkelijk. In april is het eenmaal zo dat slakken heel erg actief worden. Het is het voorjaar, het wordt warmer en ze komen omhoog. Dus in deze tijd heb je helaas heel veel last van slakken. Dus ik gebruik zelf altijd slakkenkorrels, anti-slakkenkorrels. Ik gebruik zelf biologische. Welk merk precies maakt mij niet zo heel veel uit. Dus je hoeft niet per se deze te gebruiken hoor. Het is geen promotie, je gebruikt gewoon welke je zelf fijn vindt. Maar ja, omdat er gewoon zoveel slakken zijn in deze tijd van het jaar, doe ik er altijd wel een paar slakkenkorrels bij, sinds kort. Ik heb dat jarenlang eigenlijk gewoon nooit nodig gevonden. Maar de afgelopen 2-3 jaar zijn de slakken zo bizar actief. Ja, ik voel me nu gedwongen om het maar even te doen. Hopelijk is het in de toekomst niet meer nodig, maar voor nu hou ik het wel even aan. En als je ze dan ter plekke gaat zaaien, ja, dan heb je dus het risico dat ze opgegeten worden door de vogels of de muizen of wat dan ook. Dus daarom gebruik ik zelf eigenlijk standaard alleen maar zaden van mijn eigen oogst. Omdat ik daarvan standaard wel een overvloed heb. Het principe is gewoon hetzelfde als bij het uitplanten van de zonnebloemen. We zorgen ervoor dat we ze op 30 centimeter van elkaar zetten. En op die manier zorgen we ervoor dat ze voldoende ruimte hebben om lekker mooi groot te worden. Dat je ook flinke bloemen krijgt. Nou is het zo dat, omdat ze dus vaak opgegeten worden, ik met het direct zaaien in de volle grond, ik het eigenlijk veel dichter op elkaar zet. In het ergste geval moet ik ze nog even uitdunnen, maar vaak komen ze toch niet allemaal op. Of worden ze de helft nog opgevreten door de slakken. Dus ja, ik zaai er nu wat meer dan je normaal zou moeten doen. Maar dat is omdat ik ervan uitga dat er heel veel weggaan. Is dat bij jou niet het geval, dan hoef je er minder te zaaien natuurlijk, want dat is zonde van je zaadjes. Helemaal als je ze gekocht hebt.
Als derde hebben we nu de mais. Ja, je hebt allerlei verschillende soorten mais. Maar het komt erop neer dat als je op een gegeven moment je eigen mais hebt gedroogd, dat je dan daar gewoon de zaadjes af kan halen en die weer in de grond kan stoppen. Wanneer we dat doen? Nou, dat is vanaf ongeveer 20 april. Dat is de datum die de meeste boeren aanhouden. Maar als je merkt dat het echt goed warm weer is, dan zou het ook wel iets eerder kunnen. Het is nu half april, 14 of 15 april, en we doen het nu al de grond in. Maar ja, dat is een beetje afhankelijk van de temperatuur. Het is nu gewoon super lekker warm, het is zonnig, de bodem is al goed opgewarmd. Dus het kan nou gewoon. En het is eigenlijk heel makkelijk. Het enige wat je hoeft te doen is de zaadjes in de grond te doen. Ja, dat is eigenlijk met al het zaad wat je zaait natuurlijk. Maar deze hoeven maar op 2 centimeter diepte. En dan komen ze vanzelf al wel op. Je hoeft ze meestal geen water te geven. Want als het een keertje regent, dan worden ze vanzelf wel weer vochtig. Dus zorg ervoor dat je ze een afstand van ongeveer 10 centimeter tussen de rijen en de planten geeft. En dat is alles wat je hoeft te doen. En omdat ze vaak opgegeten kunnen worden door muizen, kan het wel nut hebben om er een paar extra te zaaien. Of om ze van tevoren even voor te kweken. Dat voorkweken dat doe ik dan 1 of 2 weekjes eerder. Maar dat is ook een beetje afhankelijk van de temperatuur. Als het koud is, dan wacht ik ook gewoon tot half april met het voorzaaien van de mais. Ja, het uitplanten daarvan doen we op dezelfde afstand, ook gewoon 10 bij 10. Wat belangrijk is om rekening mee te houden als je mais gaat zaaien of uitplanten, is dat mais windbestuivers zijn. Als je er slechts 1 rij van neerzet, krijg je dus een enorm slechte bestuiving en krijg je bijna geen maiskolven. Of tenminste, de maiskolven zullen dan geen goede mais eraan hebben. Daarom is het belangrijk dat je er altijd meerdere naast elkaar op een rij zet. Dus ook als ik hier op zo'n klein strookje als dit mais wil gaan uitplanten, dan zet ik er toch minstens 2, als het even kan zelfs 3 naast elkaar. Gewoon puur omdat ze dan een betere bestuiving krijgen. Dat geeft gewoon betere mais. Als vierde hebben we de courgettes. Nou, je hebt daarin ook allerlei verschillende soorten, maar voor allemaal geldt eigenlijk dat ze toch wel fan zijn van warmte en dat ze heel hard groeien. Van courgettes krijg je heel snel heel veel oogst, dus meestal heb je aan 1 of 2 plantjes genoeg. Ondanks dat vind ik het wel fijn om er meerdere te zaaien, stel dat ze opgegeten worden door de slakken. En daarom raad ik ook vaak aan om er wel een paar slakkenkorreltjes bij te doen, want ja, ze zijn gewoon gevoelig. Het enige wat je voor een courgette hoeft te doen, is eigenlijk gewoon een potje klaar te maken, zo'n zaadje uit het zakje te pakken, het zaadje in het potje te doen, en te bedekken met een beetje aarde. En dan ben je al klaar. En deze zaadjes die zullen dan het beste kiemen bij een temperatuur van rond de 20 graden. Dus zelf doe ik dat het liefste vanaf ongeveer half april in de vensterbank. Maar je kan er ook voor kiezen om het bijvoorbeeld in een kast te doen als je die hebt, of een tuinkamer of iets in die richting. En vanaf begin mei kan dat ook gewoon buiten in de volle grond. Maar ook dan zijn ze gevoelig voor slakken, dus hou daar wel rekening mee. Maar voor de rest, ja, een courgette is ongelooflijk makkelijk. Dus als je dat nog nooit hebt gedaan, kan ik het zeker aanraden om het een keer te proberen. En als laatste hebben we ook nog de komkommers. Je hebt verschillende soorten komkommers, snackkomkommers, grote lange komkommers, augurken. Het maakt niet zoveel uit welke je pakt. Ze hebben allemaal het liefst warmte, namelijk 20 graden. Zelf zaai ik ze vanaf ongeveer half april in binnenshuis. Maar je kan ze ook gewoon buiten zaaien, in bijvoorbeeld een kas of echt letterlijk buiten, vanaf ongeveer mei. Het is hiervoor belangrijk dat het echt warm is, vooral ook 's nachts, want ja, dit zijn gewoon warmteminners. Ze hebben ook heel veel last van slakken, heb ik gemerkt. Je kan ook zien dat hier al vraatzaden op zit, omdat ik vergeten ben om de slakkenkorrels bij te doen. Dus dat is iets wat ik tegenwoordig helaas wel aan moet raden. Want ja, er zijn gewoon heel veel slakken. Maar het zaaien van de komkommer is gelukkig niet zo moeilijk. Je doet gewoon 1 zaadje per potje. En als ze eenmaal een beetje gegroeid zijn, ongeveer op dit formaat, deze heb ik echt van de week net overgepot, dan zet je ze over in een wat groter potje, op ongeveer dit formaat. En tegen de tijd dat je ziet dat er echt gewoon geen vorst meer verwacht wordt tot en met ijsheilige, dus vanaf eind april ongeveer, en je ziet dan er komt geen vorst meer, dan kan je ze buiten gaan zetten. Mits het dan wel echt minimaal 10 graden is 's nachts. Het liefst warmer. Ze hebben de minimumtemperatuur van 20 overdag. En 's nachts toch wel ja, 12 graden ongeveer, 10, 12 graden. Maar ja, dus het is een beetje afhankelijk van het weer. Dat moet je goed in de gaten houden. Dus ik zet ze het liefst binnen in de vensterbank totdat het weer het toelaat. Zoals jullie konden zien is april een maand vol mogelijkheden. Maar laat je niet gek maken, zaai gewoon wat bij jou past. Hartstikke bedankt voor het kijken. Vonden jullie dit een nuttige video? Laat het alsjeblieft weten in de reacties. Stel dat er nog vragen zijn, stel ze gerust. En hopelijk tot de volgende keer.